Pavor nocturnus. Voorbij glipt geen nacht waarin de duistere zijde schreeuwt of fluistert, als vlammen onweerstaanbaar zacht, bijtend en likkend aan het karkas ontluistert. Het brandend altaar beeft en brult, de laatste pelgrim is in haast gevlucht, om angst of is het haat die hem vervult, uit asresten en zwavellucht. Weer klinkt hoopvol de roep uit het verleden, bidden doet de sterveling, de tijd. Van leven is te kort voor het besef van eindigheid, en niets gebeurt er zonder reden. 14 februari 2006 geschreven.